het proces zelf voor die naaktactie is eigenlijk zeer hilarisch geweest, omdat we dus heel streng bewaakt werden. We waren ook beroepsmisdadigers betaald door Rusland, want dat kon je zien, wij waren niet gebruind, wij waren dus geen zonnekloppers en toch wilden we een naaktstrand. Maar het meest grappige moment was het ogenblik dat de rechter de namen afriep en hij roept mijn naam af, Tarje Monique, en ik sta recht. En hij zegt, ja, ik herken u. En als hij dat zegt, wordt hij zo rillend als een tomaat. Ik bedoel, ik herken uw gezicht. En wij hebben natuurlijk zeer veel plezier gehad.